Misschien herkent u wel die koffiekan achter mij van Klaas Gubbels. Wij gebruiken hem namelijk in ons introfilmpje Kunst op straat. Klaas Gubbels heeft die kan in 1991 op de gevel geschilderd en er ook een zin uit het werk van een literair kunstenaar K. Schippers bij betrokken. Als je goed om je heen kijkt, zie je dat alles gekleurd is. Wij zijn heel erg benieuwd naar meningen van voorbijgangers en buurtbewoners over dit kunstwerk, maar ook over de spreuk, of ze daar nog een diepere betekenis in zien. En helemaal naar hun commentaar op het feit dat de kan misschien straks, als de bouw aan deze zijde van mij voltooid is, helemaal niet meer te zien is, omdat hij compleet zal zijn ingebouwd. Kijk maar mee. Meneer, mag ik u even iets vragen? Ja, dat mag. U komt nou aanfietsen en ik zag u naar die koffiekan kijken. Klopt dat of niet? Ja. Komt u hier vaker voorbij? Ja, zeker weten. En is die koffiekan u vaker opgevallen? Niet echt, maar ik zag het nu wel. Ja. Nou ja, goed, ik ben hier geboren en getogen en ik woon hier op de Parkweg. En, oh ja, dat is voorbij. Ja, ik vind hem wel leuk. Ja? Ik kijk al vanaf dat ik klein ben, woon ik hier al. Zie ik elke keer die kan. Dus ja, dat klopt, want hij zit al vanaf 1991 op de muur. Ja, ik ken het. Ik ken de kan. Ja, u kent de kan. En u weet ook dat het een kunstwerk is. Want er zijn ja, ook Ja, ik ken ook meerdere kannen van hem. En wie is hem? Ja, dan ben Klaas, ik het even... Klaas Gubbels? Ja, zeker. Dat is een groot kunstenaar. Ja. Dat kun je ook zien aan de vorm van de kan. Ja. Hij heeft altijd dezelfde techniek. En, ja, u kent het ook. U kijkt er wel eens naar. Ja. Wat vindt u er leuk aan? Wat vind ik er leuk aan? Nou, zo'n dode muur, dat het toch een beetje vrolijk kijkt. Ja, een koffiepot. Ik ken die potten vanaf van vroeger. Ja. Toen mijn moeder koffie zette, had ze ook zo'n pot. Op die manier, hè? Zo'n koffertje. Ja, koffie, maar ik denk dat er een hele hoop jongeren zijn. Die weten niet eens wat een koffiepot is. Voor iedereen is heel verschillend wat kunst is. Misschien dat ik er toevallig een beetje meer verstand van heb. Ik vind het helemaal niks. Je vindt het helemaal niks? Niks. Nou, ik zie gewoon de bedoeling er niet van. Nee. Als je goed om je heen kijkt, zie je dat alles gekleurd is. Ja. Maar dat zag ik ook al, ja, toen die koffiepot er niet stond. Ja. Iets wat tegen de muur wordt geplaatst, ook in de algemene bredere zin, hoor, graffiti of wat dan ook, vind ik op zich altijd vaak toch al... Het spreekt aan. Ja. En, maar dit zeker ook wel. Volgens mij ook, maar dan ben ik de kreet, of de tekst die erbij staat, ben ik kwijt. Die ga ik u voorlezen. Okay. Mag u daarop reageren? Er staat, als je goed om je heen kijkt, zie je dat alles gekleurd is. Nou, als je om je heen kijkt, is hier niks meer gekleurd. Dus, vertel. Alles is steen en wat groene klimop. En voor de rest is weinig kleur hier. Ik denk dat het iets te maken heeft met de manier waarop je naar de dingen kijkt. Precies, dus in die zin gekleurd. Dat het een diepzinnigere tekst is. Ik vind gewoon dat je goed om je heen moet kijken wat er allemaal gebeurt. Ook kleine dingetjes en zo. En ik denk ook met discriminatie en zo. Dat iedereen is gewoon anders, weet je. Niet per se gekleurd, maar de een is dik, anders dun en zo. Maar dat is gewoon iedereen is anders en alles is mooi of zo. Ik vind Nou, jawel. Want er is zoveel kleur in het leven. En zeker als je om je heen kijkt. Ja. Want kijk alleen maar naar boven en de wolken. Alles zie je natuur en je ziet groen en je ziet van alles. Vindt u kleur belangrijk in het leven? Ja, vind ik wel. Ja? Ja. Je moet er ook niet aan denken dat alles grijs en zwart... Niet allemaal in beton, nee. Maar goed, het verbaast me. Ik hoorde dat het eventueel weg zou gaan. En... Ja, dat zou ik wel jammer vinden. Ja? Maar kunnen ze het dan niet overmaken of zo? Ja, het doet me helemaal niks. Nee. U vindt het, maar u heeft ook niet zoiets dat u zegt, ik vind het zelfs ontsierend. Ik erger me eraan. Nou, dat niet. Nee, dat niet. Maar u vindt het geen bijdrage geven aan de omgeving? Nee. Dus voor u mag de kan? Gewoon weg. Ja. Dat zou ik schandalig vinden. Geen goede zaak, nee. Dus als ik met een petitie hier langs zou komen, dan zou u hem tekenen? Absoluut. De kan moet behouden blijven. De kan moet behouden blijven. Eigenlijk wel, want het is allemaal beton wat er tegenwoordig wordt gebouwd. Ik ben er niet echt... blij mee. Nee, dus u zegt ook, dit moet behouden blijven. Ja, want ze breken al genoeg af. Of je moet vragen of die naar voren kan. Ja, op die nieuwe gevel. Ja, ik denk niet dat ze dat gaan doen, denkt u wel?